Beste leerlingen van HAVO 5, VWO 6, welkom bij dit filmpje over het examen van 2023. Tijdvak 1, y pregunta 24, vraag 24. Introduction. De Japanners veroverden, conquista, steeds meer gebieden in China, zoals je op dit kaartje kunt zien. En dan hebben we het vooral over de loop van de jaren 30 en 40. Y después nos está papeando de curso de Ayanan 1930 y 1940. Geef aan. Part waarom de Japanners grote delen van China wilden veroveren. Conquista. Part 2. Waarom de Amerikanen verontrust raakten, queda alarma, door het Japanse optreden. Hoe de Amerikanen en de Japanners wilden straffen voor hun veroveringen. Conquista. Y parte 4. Hoe, qua manera, Japan op de Amerikaanse houding reageerde. Attitude americano. Hoe reageerde Japan daarop? Die contestan die 4 patina. Dus het antwoord op de 4 delen. Part 1. Japan had voor zijn industrie grondstoffen nodig die het via China kon krijgen. Grondstoffen, materia prima, source naturaal. En dat zie je ook op dit kaartje, zie je dat terug. Dus Japan had voor zijn industrie grondstoffen nodig die het via China kon krijgen. Zoals je op dit kaartje kan zien. In Azië, in China, in Indochina. Daar zaten allemaal grondstoffen zoals olie en rubber en gas en heel veel andere grondstoffen. Partidos. De Amerikanen raakten verontrust, queda alarma, door de veroveringen van Japan in China afzetmarkten en grondstoffen te verliezen. Verontrust significa papiamento alarma. Part 3. De Amerikanen straften Japan met een economische boycott, een boycott economico van Japan, zodat Japan noodzakelijke grondstoffen, zoals een materiaal necesario, para Japón, zoals olie, niet meer kon krijgen. Y parte 4. Japan reageerde op de Amerikaanse houding met de aanval op Pearl Harbor op 7 december 1941. Ayo y tekidato.